Welkom bij Deze Wieken. Maar het leukste, beste en opvallendste van Omroep Friesland van de Oranje Dagen. Joet hebben we de volgende onderwerpen. Sven voor de 6e keer de man. Frieske Johnny Cash op de planken in Broeksterwold. En de Harlem Shake in Ljouwert. Dit en meer in Deze Wieken. Het verneemde Makkemer Ierdewerk zat het misschien nog wel bij jou of oors bij Paak en Beppe op de Koststriet. Wordt net langer makken. De verkoop is hielendal instwatten en koninklijke tegelaar zocht er geen heil meer in. De winkel in Makkem giet dicht. Koninklijke tegelaar in Makkem bestaat al langer dan 440 jaar. Het bekende Makkemer Ierdewerk is wat minder oud, zo'n 120 jaar. Maar de verkoop is, vooral de laatste paar jaar, helemaal instwatten. De klanten vinden het degelijk te duur, want de blokker en de Xenos binnen warm worden. Toen ik begon, 22 jaar geleden, toen weer de totale omzet van Makkemer Ierdewerk en tegels traditioneel weer 75-80% van het totaal. En dat is in de laatste 3 of 4 jaar, in 15 jaar is dat stadig wel weer omgegaan. Dan hebben we dat compenseren kunnen met nieuw werk, dat doen we nog steeds. En nu zit het op een niveau van enkele procenten, dus haast niks. Op Hemelveertsdag is de winkel voor het laatste iepen. De foirier traditioneel Makkemer Ierdewerk gaat dan maar grote kwattingen voort. 4 van de 52 maaiwerkers verliezen haar baan. Alle gebouwen onder turfmerk komen te keep. De winkel en de kantoren en de rest van de productie wat hier nog is onder turfmerk, dat sluiten we. Dit jaar is dat voor het laatst. En ik verwacht Jeroen december dat feitelijk inderdaad de boel sluiten wordt. Nou, ik schrik ervan. Ja, dat verwacht je niet. Want het is eigenlijk zo bekend en van oudsher. Makkemer aardewerk, nou dat zegt toch wel iets. Het oude familiebedrijf in Makkem rucht het hem tenai helemaal op speciale opdrachten, vooral van architecten. Tegelaar maakt het bijgelijks tegels en stien voor een kantoorgebouw in Londen en een studentenflat in Utrecht. In de fabriek en IC Boetendorp wordt op dit stuit werken aan de tegels voor de nieuwe tunnels van het Centraal Station in Amsterdam. Ik ben Erik Lietskofken, zeker dat je dat afzet in de totale historie van het bedrijf. Maar het heeft altijd mijn doel geweest en heb ik altijd gestreefd om het vakmanschap en de kennis in Makkem te houden. En daar hebben we al je nieuwe vormen van voen, die wat mij betreft heel interessant binnen, die ik volle internationaal binnen, die ik volle dynamischer binnen. En zolang we dat uit Makkem dwang kunnen, doen we dat. En mijn plan is absoluut om dat hier te houden. En de monumentale gebouwen onder de turfmerk in Makkem komen dus te keep. De traditie wordt Boetendorp trosset en daarmee begint een nijhaatstik in de lange historie van het bedrijf. Een Spaanse kaart uit de 16e eeuw is het eerste bewijs van een diggelgwotfabriek in Makkem. Tegelaar is haast 450 jaar dwaande met het ambacht. Eerst als producent van bakstenen, later in 1670 giet het fabriek oer op het maatje van gebroeksdiggelgwot. Zo'n 1890 werd er in Makkem benam sierdiggelgwot maken. Mooie beschilderde stikken, lik als de verneemde Makkemer tegeltjes, skalen en theepotten, werden vanuit de winkel in het centrum van Makkem verkocht. De joeduistige directeur Jan Tegelaar is alweer de tredjende generatie die de touwtjes in handen had. Onder zijn leiding binnen grote projecten van de Groenkamer in steden, lik als Londen en New York. Tegelaar verzorgt het je de betegeling van grote gebouwen, bijgelijks het Museum of Arts and Design. Troch de geerwerking te ziekje maar verneemde architecten en ontwerpers hoeft het bedrijf net langer meer op variën te werken, maar kan alles op onvraag dienen worden. En zo komt er een eind aan de lange skiertnis van Makkemer Diggelgwot, dat bij een protte meisken in de pronkkast stiert. Op Hemelveertsdag is er nog één kans om de collectie compleet te maken. De naai in het warm van de winkel van goed dicht. Een grote brand had een monumentale plaats in Wiensjusterjoen voor een grutpad in de Jiskelijn. Doet de brand uitbrudt zitten er zandje studenten in het bed en brochtje dat in de plaats zit. Ze konden er alle keer op tijd uitkomen. Het is de tweede grote borkerijbrand in 1 dag. Justermond baande een plaats in zijn Marvelslijn aan. Om een uur is 9 justerjoen breekt de brand uit. Wat wij begrepen hebben van de studenten is dat toch brand ontstond bij de kachel. En dat is heel snel gegaan en rijdt een dak. En dan is het, maar deze hudde wien, dan gaat het heel snel. De eigenaars van de plaats binnen bot ondien en willen net reageren. De boerman kan van de morgen haast net leeuwen wat er gebeurd is. Dat schrikt wel natuurlijk, hè. Tuurlijk, dat schrikt. Het best dat je went een jongen dat de bij je weer dat nou kwijt. En het is de grootste schande voor de meesten, voor de eigenaars dus zelf. Wat ze opbouwt, dat dit nou in één keer, zou ik maar zeggen, zo fut is.
Nou, dat is een heel emotioneel iets, is dat. Dit weer een levenswerk, ja. Bed en broodje. De bewoners hebben de 19e eeuwse plaats Sinelien ombouwd, staat bed en brochtje. Op het start van de brand zitten studenten uit Dronten in de kophalsromp. Ze volgen deze week een cursus onder de PTC praktiekskwal in Oentjerk. De jongeren binnen botskrokken, maar de meesten ben vanmorgen al weer begonnen. Ze hebben heel erg gerealiseerd als dit 's nachts was gebeurd, dat gedachtegoed, dan weten ze zelf niet hoe het was afgelopen. Ze hadden behoefte om erover te praten. En we hebben ook met hun besloten in overleg dat we geen hele dag gaan draaien met ze, maar dat we een halve dag doen en dat ze vanmiddag naar huis gaan. En ze hebben ook allemaal behoefte om thuis het verhaal te doen. Ik ga mijn studentjes er nog even praten en die zei tegen mij van, ik slipte dus boven, de bovenste etage, om spul op te helgen. En toen moest ik uiteindelijk vallen liggen bij de trapdel van, want het weer al hier walm daar, zien dat ik voort kwam. Nou, bij de jongens hier te schrikken hoe het hier, ja. Bij de bron is asbest vrijkomen, maar uit metings blijkt dat er geen gevaar was voor de volkszoens. Omdat de plaats een Rijksmonument is, bezocht de Rijksdienst Cultureel Erfgoed Nijweken of de plaats weer opbouwd worden kan. Ja, en een houtkachel had mogelijk de oorzaak van de brand west. De politie docht er nog verder onderzoek naar. De spelers en technische staf van Cambuur binnen blied met de onstelling van Dwight Lodewegers als nieuwe trainer voor het komend seizoen. In de praktijk moet nog blikkend waan hoe de gearwerking verrint, maar de eerste indruk is positief. Lodewegers tekende deze week een contract voor 2 jaar bij de Leuters. Assistent-trainer Henk de Jong zal takkenmier een protte te krijgen hebben met Dwight Lodewegers. Hij had dan ook nauw belutsen best bij de onstelling van de nieuwe trainer. Lodewegers stier heeg op het listje van de Jong. Ja, van oud begin direct al. Ja, omdat ik Dwight en ik ken van vroeger uit van de Drakste Boys VVGT, dat is ongeveer 20 jaar geleden. Maar ik, Jan Bruins, Sander van der Heijden, dat zijn jongens die hadden ik goed gevoel over. Ja, maar bij mij weer eigenlijk dekte wel goed bij. Ja. Onvierder Juri Roze is een van de peerspelers met een trogger in het contract. Hij zal dus ook een protte contact hebben met Lodewegers. Roze vindt het goed dat Cambuur deze week de knoop terughakt had. Ja, het is een goede zaak dat er in ieder geval een nieuwe trainer is aangesteld. Dus de duidelijkheid is daar. En, over de trainer zelf kan ik je niks vertellen. Ik heb nooit met hem samengewerkt. Dus ik heb wel goede verhalen over hem gehoord. Dus ik ben benieuwd. Ja, wat voor verhalen heb je gehoord? Nou, dat er in ieder geval een trainer is die van het voetbal uitgaat en van positiespel houdt. Dus ik denk dat het wel bij de club past. Henk de Jong zocht de gearwerking met Lodewegers wil zitten. Nevens de assistent binnen de overeenkomsten tussen hem en de nieuwe man. Maar ik wies met zijn spelers. Hè, en is wies mijn club. En doe dingen op gevoel. En dat heb ik zelf ook altijd. Ik doe dingen op gevoel. Je gaat naar Cambuur om het gevoel wat je biedt. Het is net een eenvoudige club. Maar dit is wel heel leuk en uitdagend. Ja, en dat had hij ook. Ja, hop. Dat wien de meest opvallende NICE-reportages van deze week. Het NICE en andere zaken over Omroep Friesland ben ik te vinden op Facebook. Zoek op facebook.com/omroep. Hij had hem dit weekend zelfs op een voetstik zetten. Sven Kramer waard voor de 6e keer wereldkampioen. En dat had nog niet een oor presteerd. En ik bij de vrouw je Friesk succes. Irene Wust prolongeerde haar wereldtitel. Maar Sven Kramer wie de man die het voor de meest bijzondere prestaties zorgde. Hij is al 6 keer wereldkampioen. En dat is uniek. Ja, dat is zeker leuk en dat klinkt heel erg goed en natuurlijk ben ik daar trots op. Maar goed, op dit moment realiseer ik me dat misschien nog niet helemaal, maar ik denk dat het komt letter wel. Er is wat een vreemde wiek achter de rug. Die paak is overleden en dat liep het mij een hele grote omschakeling allemaal. Ja, die overleed een paar dagen voor de World Cup in Insel. En dat is natuurlijk is dat makkelijk en dat is nooit leuk. En dan klinkt misschien gek, maar dan is toch wel een soort van omschakeling naar deze WK. Want uiteindelijk om hem nou net te rijden is ik al wat natuurlijk. De zege op Bukko wordt nipter dan we gedacht hadden. Hij perst nu het laatste beetje eruit om de 10 kilometer voor zich op te eisen. De wereldtitel, die komt er. Een uniek feit. Maar een makkelijke titel wie het net. We namen de tweede dag wie het best wel dreig.
Ja, het wie net heel makkelijk. Voor 100 meter wiel best wel zwier. En dat zie je gewoon net heel erg makkelijk. Maar goed, ja, het is... Zo'n 10 kilometer hing ze altijd een beetje op 2 gedachten. Het was net de volle pinelieden en hij met... en dan, uiteindelijk doet het toch en dan hing ze op 2 gedachten en dan gaat het nooit vanzelf. Het feit dat de 31-jarige Friesin na het behalen van 2 titels in Incel ook nog even het wereldrecord op de 1500 meter verbeterde, had de Friesin extra gestimuleerd om er een groot feest van te maken. En wat huis Atje Kuln deelstra in de jaren 70 slagen, in 70, 72, 73 en 74, slag het nou ik Irene Wust. Ze wordt voor de 4e keer wereldkampioene. Ze is dan ook heel tevreden hoe het weekend. Zeker, dat is een mooie titel. Ik bedoel, ik heb 3 afstandszegers en ja, mijn 3e titel op een rij, 4 in totaal. Dit jaar voor de eerste dubbel, dus ja, al met al natuurlijk ja, een zeer geslaagd weekend en ben ik daar heel erg tevreden mee. Het wie voor de importvriezinnen een heerlijk toernooi om te rijden. Eens wie er geen minder afstand bij. Ik denk dat 5 kilometer het makkelijkste liep. En ja. Had je daar een beetje tegenop gekeken? Nou ja, je kijkt tegen elke opkijken is een slecht woord, maar Je rijdt hem niet vaak. Nou ja, valt ook wel mee. Maar het is, ja, weet je wat, het is nou een roundtoernooi, dus je bent voor alle afstanden gespannen, want je mag nergens steken laten vallen. Dus wat dat betreft gingen ze alle 4 hartstikke goed en heb ik nergens steken laten vallen. Een reportage uit het sportprogramma Bobbeslag wie dat. Morgen vanzelfs weer een nieuwe editie naar Joet, het waar en heer. Ja, dit is het zien in verleden dat Johnny Cash verstoor. En de toneelvereniging van Broeksterwaard en de Vallon bestaat 24 hier. Dat is een schat voor je bedoel, want de club jit het moet kennen. En ze zijn absoluut net bang om aan te pakken. Dat Johnny herleeft in de bewerking van de speelfilm Walk the Line. Maar die Johnny moet vanzelf wel een beetje jongen kennen. Bij de familie van der Wal gaat het alleen nog maar over toneel. Hartzaken is de regisseur. Dochter Tiffany heeft het stuk Mais Kreun en speelt de rol van June Carter. Dochter Ilse speelt de eerste vrouw van Johnny Cash. En skwanszoon Jelke, die heeft ook een paar rollen. En gaat het hier aan tafel dan vaak over het stik? Ja. Vind Klaas joh. Ja. We hadden net zoveel gelet. Ja. Nee, maar die heeft wel een huppelen door toneel altijd. Nou, vooral in het laatste nog. Ja. Dat hadden we de sponsors door de laatste weken. Nou ja, er ook wel een woord wat er te praten is en even, ja. Ik heb het er zo hard vreemd. En dan is het even een minuut ergens over, dan gaan we het over het toneel. Ja. Dus dat is wel, ja, dat is graag. En Klaasje, doos die stikkend net op de planken? Nee, dat klinkt een beetje, hè? Dat helpt op het mij. Vind dat, nou, als je met er al in bij, dus dan vind ik het wel leuk om een beetje bij betrokken te wezen. Als je dat een beetje achter elkaar liet, dat vind ik dan wel leuk. Ik had, Aaron hier, mijn baby is te volop hakjas zijn. Dus ja, we aansluit met ik bezig. Dus ja, dan zit je erbij, hè. En die film, dat wie dus de trigger, zullen wij even die film erbij pakken? Ja, dat is leuk. Ja. Dat is leuk, ja. Jack en Johnny die maakten dan van zijn heid houtzaging in zagerij. En dan, Johnny die had als kindje nog, die wil een gratis visje. En oh man, nou dreig. En dan zei ze broer, dan doe maar vast een visje en ik maak het wel. Go on ahead, JR. Catch a fish. En dan komt zijn broer, die komt in die zagen te lonen. Nou ja, die leeft het haast niet in. Dus die is nog op sterren en naar daar, dan wordt er in de hoer steelt. En Johnny komt thuis met zijn hengeltje, fluitje, en komt hij binnen. En hij zei van, wij gaan toezitten. Dus dat verwiet van zijn heid van, hé, dus die schuld. Op een gegeven moment zei, dat vind ik zelf een heel mooi zin, zit in het stik. En dan zei hij van, dat zijn verkeerde zoon is al een naam. Nou, en waarom hij jou met de verkeerde zoon al een naam zei dat is heel pittig, ja. Dat is dus ook een beetje de reden triet van het verhaal. Van, dat stribbelt er heel op mij. Dat vind ik heel lastig.
Wat in de bad, Ray? Oh, Jack! Met Dirk in de zagerij. Oh nee! Oh! Hé, dokter! Ray, hé, dokter! Jack? Jack! En ben haast nou zitten, hè? Ben haast nou zitten, hè? Shut up! Shut up! Shut up! Jack! Jack, nee! Oh nee! Oh nee! Oh. Jack! Jack! Nee, nee, nee! Laat me, jongen! Laat me, jongen! Alsjeblieft, alsjeblieft! Laat me, jongen! De rol van Johnny Cash is vanzelfs cruciaal. De eerste kandidaat zei op het laatste moment oh. En toen moest er dus een naaien komen. Wiebel! Doe maar swingdeur. Nou, even Omroep Friesland. Even Omroep Friesland en dit is dus Johnny Cash. Ja, hartstikke mooi, hartstikke wees mij. Dat is de keus, toch? Het is wat een B-keus. We tochen dat we eerst beter gaan, maar we zijn heel wees bij deze Johnny Cash. We kennen er bijzonder in. We kennen helemaal onder mij uit. Nou, het is een boeiende en heel moeilijke rol, want normaal, daar ben ik al achter. Ik heb nog nooit toneelspelen, maar en dan liek een haatrol, dus teksten leren en weet je mat en weer opmat en kleren om en zo. Het zit in elke scène. Maar ik heb hier betocht, normaal in een toneelstuk, ja, dan spelen ze een squalmaster of een bankdirecteur of iets en dan mag je een typetje deel zetten, maar ik mag nog een hele specifieke persoon ik nog eens deel zetten. Nou, ja, dat is moeilijk. Tiffany, ben je zo tevreden? Ik ben heel erg tevreden. Ja, het begint, de puntjes komen nu op i, dus dat is wel lekker. Eindelijk. Ja. Ja, nee, maar zo is het wel. Ja, het werkt zo lang al naar iets staan. Het begint met scronen, dus haast niet alleen, dus het begint te scronen. En dan denk je van, ik wil begint te oefenen. En dan begint te oefenen is eerst heel leuk, maar op lijst dan was het graag dat licht en decor en de kleding. En nu wordt het plaatsje steeds completer en daar doet het uiteindelijk voor. Dus dat vind ik wel leuk. Toen ze voor het eerste film is en hoe het nou dan op het podium is het dan goed? Dan is het goed, maar het wordt nog beter dan dat het nou is. Ja. Nijs, sport, cultuur, het zit weer allegear in deze weken. Nou verder maar het leukste van hier.
lievertjes. Hoi. Hey. Hey Joke. Ik was verliefd en toen 8 jaar geleden. En toen vroeg mijn man, wil je koeien? En toen zei ik nee. En toen 5 minuten later zei ik, ja, ik wil ze. Want toen dacht ik opeens, wacht eens even. Ik ga zorgen dat ze niet geslacht worden. Nu staan de koeien hier in Achlem. Ja, in Achlem, in Friesland. Maar u had ze eigenlijk liever toch op een ander plaatsje willen hebben. Wat is het verhaal daarachter? Ja, want ik ben op Vlieland gaan wonen. En als ik 1 stap op Vlieland doe, dan word ik meteen heel blij. En ik wilde ze ontzettend graag op Vlieland hebben. En toen vroeg ik of ik een weiland kon huren. Maar er is niet zoveel weiland op Vlieland. En die weilanden die worden gebruikt voor de paarden. En toen was er een wachtlijst van 10 jaar. Dus vandaar dat ze nu hier staan. Grappig, hè? En hoe vaak komt u hier nou op visite? Ik kom 2 keer in de week. En als het kan 3 keer. Hé, Brechtje. Hé, lievertje. Hé. Ja, nou hebben de meeste mensen, als we het mogen hebben over huisdieren, die hebben een hond of een kat. Ja. Maar meestal niet een koe. Nee, ik heb op een boerderij gewerkt. En toen merkte ik dat ik koeien heel erg leuk vind. Maar ze zijn warm en ze zijn super gaaf. En ik wist niet dat je zo kon hechten aan... Nou, jawel, dat je van dieren kan houden. Maar ik wist niet dat ze zo zich zouden hechten aan mij. Want hoe bijzonder is uw band met deze koeien? Nou, kijk, wat ze nu doen, zo met de kop naar me toe, dat doen gewone koeien niet. Ik bedoel, koeien die, ja, ze zijn groot en ze zijn warm en ik word er altijd heel rustig van. En altijd heel blij. Maar het is nog steeds mijn doel en mijn streven en mijn gelukkie als ik ze op Vlieland kan krijgen. We zijn ons huis aan het verkopen en als we ons huis verkocht hebben, dan kopen we een ander huis. En we willen dat op Vlieland, maar als het niet lukt, dan gaan we gewoon toch een boerderijtje in Friesland en dan de koeien aan huis. Nu is het nog hartstikke rustig hier, maar zondag 17 februari om 2 uur gaat het hier helemaal los. De internethype, Do the Harlem Shake, is een internethit in Amerika die meer dan 5 miljoen keer is bekeken. Ik wil hem ook doen in Leeuwarden, daar heb ik jou voor nodig. Nou, gaan we zo meteen los. Harlem Shake Leeuwarden. Hopelijk de grootste die er is. Ik ben er klaar voor. Ik hoop de menigte hier ook. Het is eigenlijk zo'n soort Gangnam Style flashmob, alles in één. Het is eigenlijk zijn nieuwe rage. En ik dacht, Leeuwarden kan wel wat publiciteit gebruiken. En het is gewoon leuk om dit te doen. Leuk om deze actie te ondernemen. Dus toen ben ik er maar mee begonnen. Waarom zijn jullie niet verkleed? Wij zijn niet verkleed. Nou ja, we werden vanmorgen wakker en we dachten van dit is best zo. Zo doe je dat. Waarom zijn jullie wel verkleed? Huh? Wat is er met jou gebeurd? Inderdaad. En waar komen jullie vandaan? Den Haag. Wateringen en Rijswijk. Oké. Maar jullie komen speciaal... Ja, om te shaken. Is iedereen er klaar voor? Is Leeuwarden er klaar voor? Maar op het moment dat die beat valt, wat gaan we dan doen? Helemaal los! Kom op jongens, kom op. Laat je gekste moves zien, gekste moves. Kom op, hey! Kom op, allemaal!
Harlem Shake. En dat wie het alweer. U zoekt maar de beste reportages van de Oranje Wieken. Na je weken ben we er weer. Graag ontant.